De eerste twee delen van Crysis hoorden overduidelijk bij elkaar. Toch was de een gericht op de PC, de ander op de console. Nu verschijnt het derde deel met de grote vraag op welk platform richt de game zich. En eigenlijk net zo belangrijk, is de game weer zo baanbrekend op technisch gebied als het origineel. They forced us out for the good of mankind. But the Ceph aren't gone. There is one thing left to do. Hunt them all down and take back the city. Heb jij een voorkeur tussen Crysis 1 of 2? Nou, je weet dat ik meer een consolespeler ben dan een PC. Zou je deel 2 zeggen? En dan zeg ik deel 2, maar ik vond deel 2 niet zo heel goed uit de verf komen. Nee? In vergelijking met het eerste deel. Ja, ik vond het een gekke serie door die tweedeling. Eerste game, eerste Crysis was technisch zo absurd mooi. En het heeft lange tijd geduurd voordat er een PC werd uitgevonden die daadwerkelijk de game op max settings kon draaien. Maar ja, miste een beetje ziel, wordt er vaak gezegd. Was ik het helemaal mee eens. Crysis 2 was technisch was een hele mooie game, maar is veel bescheidener van aard en opzet. Ja, omdat er met voorbedachte raden concessies zijn gedaan natuurlijk, omdat die game ook op de consoles zouden komen. Niet alleen ook, hij is ontwikkeld voor de console. En, ja, precies. Het heeft zelfs een tijdje geduurd voordat de PC-versie een high-res texture pack update kreeg en noem het allemaal maar op. Maar die tweede had wel heel duidelijk een verhaal met meer scripted events. Kleinere levels. Ja, dat leverde er dan wel weer voor in. Maar je kreeg wel wat meer gevoel en emotie bij de game, vond ik. De vrijheid van Crysis 1 valt heel veel voor te zeggen. Zeker in die mooie wereld. 2 had wat meer verhaal. En ik heb het idee dat ze nu met 3... in ieder geval qua vorm een beetje tussen beide in gaan zitten. Je hebt nog steeds de wat kleinere omgevingen. En je bent wel redelijk lineair een verhaal aan het afwerken. Nou ja, de kleine omgevingen worden nu wel meer afgewisseld met wijdgestrekte omgevingen. Dat wil ik net zeggen. Je hebt nu nog steeds die kleine omgeving. Maar ook weer de wat groenere, grotere omgevingen die hun terugkeer maken. En ook op technisch gebied zit de game een beetje tussen beide in. Want jij hebt de PlayStation 3 versie gespeeld. Ja. Er is natuurlijk ook een Xbox-versie. Ik heb de PC-versie gespeeld. En ik denk dat er toch wel een redelijk verschil is nu. Veel meer dan met Crysis 2 tussen onze versies. Want de PC-versie kan je behoorlijk omhoog schroeven qua settings. En dan wordt het echt wel weer een zware game. Het is wel zo dat als je een, om even dat verhaal af te maken, als je een gemiddelde game-PC hebt waar je tot op heden alles gewoon met leuke settings mee kan draaien, dan kun je Crysis 3 ook gewoon met leuke settings draaien. Alles op very high. Ik heb hem getest op een systeem met een AMD 6990. Dat is van de vorige generatie de beste videokaart van AMD. En ik kon niet alles op ultra zetten. Serieus? Ja. Dat was echt te veel. Dus het is een schitterende game om te zien op de PC. Zeker met die hoge resolutie en alle opties aan. Particles, noem het allemaal op, shaders. En dan krijg je nog wel wat meerwaarde ten opzichte van de console. Maar op de PlayStation 3, grafisch, volgens mij ook al een hele indrukwekkende game. Ik wou net zeggen, hetzelfde geldt ook voor de consoleversies. Ik bedoel, er zijn weinig andere shooters. Sterker nog, er is volgens mij geen enkele andere shooter die grafisch kan tippen aan de Crysis-serie. Nee? Dat denk ik niet. Nee. Nee. Battlefield ziet er natuurlijk ook prima uit. Op de PC is dat inderdaad een goede kans hebben. Ja, inderdaad. Maar ja, Crysis, ik bedoel, qua schaduw, lichteffecten, gewoon de scherpte, de diepte van de graphics. En het spektakel. Het spektakel niet te vergeten, de gigantische ontploffingen. Ja. Het is smullen geblazen op dat vlak. Ja, als je op zoek bent naar wat grafisch geweld, dan zit je zowel op de PC als op de consoles gewoon goed met Crysis 3. Want het is een visueel gewoon een hele indrukwekkende game. Zeker. Alleen jammer dat die niet zo heel lang duurt in de singleplayer. De campaign, ja. En dat is ook vreemd, want Crysis 2 had echt een hele dikke campaign. Was je met gemak 10 uur mee bezig. Ik zat zelf, ik deed rustig aan. Ik zat volgens mij makkelijk tegen de 15 uur aan voordat Crysis 2 had uitgespeeld. Ja. En je bent nu toch wel in zo'n 5 uur door die campaign heen. Aan de ene kant kan je zeggen, ze laten dingen niet te lang duren daardoor. Het tempo blijft goed. Het is wel een hele toffe campaign. Het is wel bekend. Ik vind het wel, als je Crysis 2 hebt gespeeld, De ervaring is nieuw, er gebeuren andere dingen, maar het is wel redelijk vergelijkbaar met de upgrades op je suit en hoe je werkt met stealth. En
Je gaat zo door die campaign heen en waves van vijanden. Ja, stelt, dat speelt nu wel een nog belangrijkere rol. Mede door het nieuwe wapen dat je nu ook hebt. De bow, wat verreweg het meest interessante wapen is. Want bijna alle andere wapens die erin zitten, die ken je al. Zijn behoorlijk generiek. Ja. Hebben weinig eigen identiteit, eigen karakter. Zo'n bow is gewoon lekker om te spelen, zeker in combinatie met stealth. Want jij kunt gewoon ongezien, dus in stealth mode kun jij die bow schieten. Ja, hij breekt niet je stealth, wat vuurwapens wel doen. Ja. En ik zeg het vaak, ik ben wel echt een stealth gameplay speler. Dat is altijd de stijl die ik kies. Als het een optie is, ik hou er gewoon van. Archery in een first-person actiegame vind ik geniaal. Ik bedoel, het komt een beetje door The Elder Scrolls, maar dat gevoel vind ik gewoon heel erg tof. En deze boog is wat dat betreft echt geniaal. Je hebt verschillende arrow tips. Je kan de boogspanning kan je aanpassen voor wat sneller vuren of langzamer. Ja, maar doe je dat ook daadwerkelijk? Ja. Ik heb wel de arrow tips regelmatig veranderd. Wanneer er bijvoorbeeld vijanden van de cel... je hebt de cel, de organisatie die allerlei snode plannen heeft om de wereld over te nemen. En je hebt de Seth, het alienras, dat uiteindelijk misschien wel de lachende derde gaat worden in het hele verhaal. Maar dat je dan dat je ze kunt electrocuteren wanneer je zo'n speciale arrow in het water schiet. Nou, dat zijn wel hele toffe dingen. Ja, gewoon in combinatie met dat stealth. En je hebt dan natuurlijk die nanosuit weer aan waar je ook een heleboel punten kan besteden. Ik heb die dus ook natuurlijk allemaal richting stealth gedaan. Ja, ik ook. En als je dan op die manier gaat spelen, dan is het wel echt een iets andere ervaring dan je daarvoor had. Het is ook eigenlijk de enige manier om de speelduur wat te rekken. Want je gaat toch wat langzamer te werk. Je komt een nieuw gebied in. Je gaat gewoon het gebied scannen. Je markeert je targets. Ammo, je markeert je targets. Je markeert de upgrades. Die kun je echt van kilometers afstand kun je ze al spotten. En dan ga je dus dat plan uitvoeren. Ja, dat vind ik een goed punt. Hoor. Want als je op die manier te werk gaat en je zet de moeilijkheid ook niet te lacherig. En je gaat dan inderdaad gewoon strategisch te werk. Je neemt je tijd en je geniet ervan. Dan haal je er nog wel wat extra uit. Maar ja, je kunt natuurlijk ook gewoon gaan knallen. En de vijanden zijn niet altijd even slim. Dus zeker met een beetje wat trucjes als even weer om een hoekje en je stealth en dan weer even naar een andere hoek rennen, kan je redelijk makkelijk hun gedrag resetten. Ja. En ze blijven wel alert dan vanaf dat moment. Maar alsnog, je kan redelijk makkelijk met ze tooien als je gewoon gunholder doorheen gaat rennen. Ja, maar ja. En wat heb je dan aan het einde van de rit? 5-6 uurtjes aan gameplay en dan ben je er klaar mee. En met een climax die... Ja, eigenlijk een trilogie onwaardig is. Nee, maar ze wilden toch een soort van einde brouwen aan deze verhaallijn met Prophet. En Psycho, die ook weer... Psycho inderdaad, die nu geen nano-outfit meer heeft. Nee. Die is geskind ervan. Prophet heeft hem dus nog wel. En die Seth-DNA begint een steeds grotere invloed te hebben op zijn eigen functioneren. Ja. En dan krijg je ook allerlei vraagstukken, gewetenskwesties. Maar ik moet heel eerlijk zeggen, het verhaal... Is flinterdun. Ik gebruik het een beetje ver in mijn achterhoofd als, weet je, een soort van aankleding van wat ik aan het doen ben. Maar het gaat mij gewoon om dat ik, weet je, een beetje lekker met die pijlenboog aan het knallen ben. En dat het er allemaal mooi uitziet en dat er shit ontploft. Nou, weet je wat het voor mij zo dubbel maakt? Je hebt dan weliswaar de grotere gebieden die we ook weer kenden van het eerste deel Crysis. Maar zeker als je stealthy te werk gaat, ik heb mezelf er meerdere malen op betrapt. Ik ben gewoon continu de randen, de kaders aan het aflopen van die map. Om maar bijvoorbeeld tegenstanders te ontwijken of te flanken. Of gewoon, ik zie 10, 15 tegenstanders en ik denk bij mezelf, ja, weet je wel, dikke lul. Ik ga echt niet head first erin. Ja. Ik loop gewoon om. Ja, klopt. Ja, dan heb je dan heb je niet zo heel veel aan zo'n wijdgestrekte omgeving. Dat had net zo goed een kleine omgeving kunnen zijn. Dat ik minder kilometers had hoeven afleggen, weet je wel. Ja. Een beetje zonde is dat. Dat had anders opgelost kunnen worden. En ook qua game design zaten er wel een paar dingetjes in waarvan ik dacht van, dat had beter uitgewerkt kunnen worden. Dan moet er bijvoorbeeld ergens een brug geopend worden. En je hebt geen flauw idee, zelfs niet wanneer je aan het scannen bent, waar dan die button zit om die brug te laten functioneren. Nou ja, de interactieve elementen in de spelwereld zijn niet altijd even herkenbaar inderdaad. Nee, en dat is wel een beetje jammer, want ik heb op een gegeven moment echt een half uur naar een bepaalde knop zitten zoeken. Die uiteindelijk ergens was waar ik het totaal niet verwachtte. En dat is wel een beetje teleurstellend, om nog maar te zwijgen over het feit dat ik in datzelfde gebied tot twee keer toe door de grond zakte. Nou, ik sprong een gat in waar ik een loopgraafachtig iets in kon.
zat er opeens een onzichtbare bodem. En toen kwam ik onder, tot twee keer toe onder het level terecht. Beetje slordig. Beetje slordig. Er is natuurlijk ook een multiplayer mode aanwezig. Ja. En ja goed, een Crysis is natuurlijk niet een gevestigde naam als je het hebt over competitief online spelen zoals een Call of Duty of een Battlefield. Maar ik vind wel de gameplay leuk genoeg dat ik als casual shooter speler online, want ik hoef niet die shit dat ik gewoon een maand bezig ben voordat ik een keer iemand kill en dat ik de rest van de tijd alleen maar gewoon target practice ben voor iedereen. Mm-hmm. Dus dit soort games, ja, ik vind het wel leuk, zo'n online mode. En er zit een boel toffe elementen in. Nieuwe toevoeging, die Hunters mode. Ja. Dat je gewoon samen met iemand anders, met je boog en zoveel mogelijk onzichtbaar te werk gaat tegen normale menselijke tegenstanders. En elke keer wanneer jij zo'n tegenstander killt, komt hij aan jouw zijde te staan. Tot er op een gegeven moment nog maar één human over is. En die krijgt dan de meeste punten. Dat is een leuke toevoeging naast de standaard team deathmatch, ja. Capture the flag en mode en dergelijke. Dus ik denk dat het wel weer voor een select gezelschap leuke taferelen gaat opleveren. Vele speeluren. Het zal never nooit de status krijgen of de spelersaantallen van inderdaad voorgenoemde Battlefield en Call of Duty en dergelijke. Ja, grote jongens. Maar het is wel prettig dat het erbij is. Zeker gezien het feit dat de singleplayer speelduur zo kort is. Crysis 3 aanraden als je de vorige twee games hebt gespeeld. Dit is geen inkoppertje. Want het hangt er helemaal vanaf waarvoor je de game speelt. Ik denk, voor mij, ik vind het jammer. Ik vind die online mode leuk, maar Crysis is voor mij zo'n verhalende singleplayer shooter. En wat dat betreft is de campaign heel erg goed. Ik vind het echt een toffe campaign. Hij is alleen, wat mij betreft, iets te kort. Ik vind 5 uur gewoon echt. Het is tegenwoordig geaccepteerd, dus ze hebben het niet verkeerd gedaan. Maar ik zit toch liever tegen de 8 à 10 uur. Ja, en daarbij vind ik het verhalend gezien toch niet zo heel erg sterk. Nee. Ondanks het feit dat ik wel leuke momenten beleef heb met deze game. Bij Crysis. Niet storend, maar als dat ook nog iets volwassener was. Als het iets volwassener was weergegeven, dan had ik daar denk ik nog wel iets meer in gezeten. Nu had ik zoiets van na een uurtje of 6, 7 stealthy gameplay. Daar had meer in gezeten. Ja, en het is niet voor iedereen even belangrijk, maar de online modus die is goed uitgewerkt, heeft iets meer body gekregen. Ja. Dus er is absolute verantwoording voor de kortere campaign aanwezig in de vorm van die online mode. Daar moet je een beetje je eigen balans in vinden tussen wat jij belangrijk vindt. Maar alles bij elkaar, ik bedoel Crysis 3, het steekt wel gewoon allemaal goed in elkaar. Het ziet er mooi uit. Ja, maar dan koop ik niks meer voor. Ik bedoel, iets wat er mooi uitziet, dat is leuk en aardig, maar het moet ook gewoon te gek zijn om te spelen. En dat had ik helaas met deze game te weinig. Ja, nou, ik vond de singleplayer even goed, heel erg tof, zij het aan de korte kant.